Hallo, politie, goedemorgen. Ja, dank u wel. De reden dat we hier staan, die hoeft niet hoor, dank u wel. De reden dat we hier staan is dat u de mobiele telefoon gebruikt tijdens het rijden. Ik heb hier handsfree. Ja, maar handsfree wil zeggen dat u hem niet in de hand houdt en dat doet u wel. Ja, normaal gesproken werken wij met het voertuig specifiek op verkeershufters. Maar omdat we deze week bezig zijn met de week tegen de afleiding, letten we dus specifiek op afleiding in het verkeer. Ja, wat kom je dan zoal tegen? Heel veel mensen met de mobiele telefoon in de hand tijdens het rijden. Maar ook mensen die bijvoorbeeld een administratie aan het verwerken zijn, die van hun auto een mobiel kantoor maken. En dus papieren zijn aan het invullen op het stuur of met een laptop bezig zijn of met een tablet, dat soort dingen, ja, dat komen we helaas tegen. Wij werken vanuit een touringcar, hè? Ja. Dus die collega's die daarin zitten, die hebben gewoon zicht in de voertuigen en die hebben gewoon gezien dat jij een mobiele telefoon vasthield tijdens het rijden. Rechterhand onderstuur. Deze ook dan? Ja, kilometrage. Deze Volvo. Deze Volvo. Rechterhand. 00 JS. Ja, bellers, appers, spelletjes. Alles, de agenda bijwerken. Alles wordt geregeld op de telefoon tijdens het rijden. 50 de 0516, wij hebben een eigen waarneming en wij nemen die meneer mee naar de afrit Roosteren. Ik heb de reden van de waarneming niet gehoord. Dat betreft het vasthouden van een mobiele telefoon. Wij zagen dat u de mobiele telefoon in de hand houdt tijdens het rijden. Hey, ik zie ook dat het al de derde keer is dat jij deze bekeuring krijgt. Is toch 420 euro is het tegenwoordig, dus dat is zonder geld. Hey, ja? Hey, deze krijgen we terug. Goed. Bedankt voor de medewerking. Boete voor het vasthouden van een mobiel elektronisch apparaat is tegenwoordig al 420 euro, exclusief de administratiekosten. Maar ja, mijn persoonlijke mening is dat het boetebedrag weinig invloed heeft op de gedraging. Dus mensen blijven dit gewoon doen. Telefoon rechterhand.